Dit programma wordt mij mogelijk maken door het IJzer IJsinga Planetarium en de Museumvereniging. De dag van Joet werkt het nog altijd exact. Het levenswerk van IJzer IJsinga. Ik ben Joet bij het planetarium in Frenscher. Voor de stille schatten zal ik haast de dikoe stekken matten. Maar ga eerst naar binnen. Hallo, Miranda Werkman. Welkom, Adrie Warmhoven. Mooi die nieuwe entree, hè? Echt heel rond samen. Ja, dit is van het voorjaar geopend. Heel veel ruimte voor onze bezoeker en ook heel veel veranderingen, ook in de oude entree. Hier kwamen 235 jaar lang onze bezoekers binnen. Ja. Via een hele gewone voordeur. Je hebt weer een hele mooie titelien maken, zeg ik, van het leven van IJzer IJsinga. Klopt, dan kan de bezoeker zien dat hij in 1744 is geboren in Dronrijp. Dat hij op een gegeven moment hier naar Franeker is verhuisd. Zijn wolkamerij is begonnen en op een gegeven moment aan zijn bouw begon van zijn planetarium. Maar waarom betinkt een wolkamer dan op een bepaalde dag van hé, ik moet het planetarium bouwen in mijn eigen huis? Ja, dat is wel heel bijzonder, hè? Ja. Daar was een hele directe aanleiding voor, namelijk een hele mooie planeetsamenstand. In het voorjaar van 1774 stonden 4 planeten en de maan heel dicht bij elkaar aan de sterrenhemel. Nou, normaliter is dat een prachtig sterrenkundig verschijnsel waar je van kan genieten. Alleen in die tijd werd er verteld dat door de krachten van die planeten die ogenschijnlijk dicht bij elkaar stonden, de aarde de zon ingeslingerd zou worden en zou verbranden. Paniek? Onrust in ieder geval. Ja, de mensen vlogen niet de straat op, maar er ontstond toch een soort gevoel van, wat hangt er boven ons hoofd, letterlijk en figuurlijk. Gaat dit goed komen? Ja. En op dat moment besluit IJsinga om in zijn woonkamer gewoon het hele zonnestelsel na te bouwen. Op schaal, bewegend, zodat hij aan de mensen kon laten zien hoe het er werkelijk aan toe gaat. Ja, dat wie doe. Maar Joet de dag liet het planetarium ik mooi moderne middels zien hoe het er in het heelal vastzit. Ik is zelfs ontdekken hoe het zaken werkje en die van alles vertellen lieten hoe tijd, rondte, sterren en planeten. Die kennis van IJsinga kan natuurlijk niet uit de lucht vallen. Een IJsinga had van kinds af aan een enorme fascinatie voor de sterrenhemel. Hij heeft zich helemaal bekwaamd in sterrenkunde, in wiskunde. En wat blijkt nou? Hij schreef bijvoorbeeld op zijn 15e al een eigen wiskundeboek. Zo. En Toen dat weet je eigenlijk nog een band, Fiefje. gewoon een jochie. Ja. Ja, die niet zomaar even een paar pagina's vol schrijft. Nee, een boek van 650 pagina's dik. 2 jaar later maakt hij net zo'n dik boek over sterrenkunde. Hij voorspelt tientallen zons- en maansverduisteringen. Aan die handschriften kun je zien hoe enorm begaafd die jonge IJsinga was. Hier zie je dat IJsinga eerst begint met hele eenvoudige algebra. Gewoon allerlei rekensommen en optellingen en dergelijke. Op een gegeven moment gaat hij zichzelf allerlei wiskundige problemen stellen. En die gaat hij vervolgens oplossen. Ja. En vaak na 1 pagina schrijft hij al, dat is bewezen. Ja. En dan gaat hij verder naar een volgende opdracht. Dichter bij IJsinga kun je eigenlijk niet komen. Nee. Hè? Hier zie je echt voor je wat hij in 1759 allemaal al heeft geschreven. Nou ja, je zou nog dichterbij komen kennen toch natuurlijk wel het origineel te zien. Natuurlijk, dat ligt normaal heel goed opgeborgen voor het publiek. Want het is kwetsbaar, er is Ja. maar 1 exemplaar van. Maar goed, voor deze speciale dag heb ik ze uit het archief gehaald. En wil ik ze met alle plezier aan jou laten zien. Yes. Loop je mee? Ja. De doos maar even open doen. Zo liggen ze altijd goed veilig en wel beschermd in het archief. Het zijn invloeden van het licht en het water. Ja, licht, Ja, vocht. Kijk, dit is natuurlijk prachtig hè, dat je hier gewoon dat boek hebt. Het Van origineel. 1759 is hij begonnen op zijn 15e. In 1760 was hij al klaar. Dat is dus binnen 1 jaar dit allemaal maken. Grondbeginselen van de rekenkunst. Nou, je ziet dat het allemaal mooi gerestaureerd is. Zeker de eerste wat slechte bladen. Allerlei oppervlakteberekeningen zoals je ziet. Geweldig hè? En ben je toch te dichterbij Ja, kind nee. Hier zit het DNA van IJsinga in. Leg je hand erop en Ja, mooi dat? ja, Oh. je raakt als het ware IJzer IJsinga aan. Hier hebben we dan uiteindelijk een kamer waar het hier allemaal om draait. De woonkamer van IJsinga. Hier is hij komen wonen in 1768 en heeft dus op een gegeven moment dat hele zonnestelsel nagemaakt. Wat tot op de dag van vandaag exact de juiste informatie weergeeft.
Dus hier aan het plafond draaien alle planeten nog steeds met een werkelijke snelheid rond de zon. Allerlei uurwerken ingebouwd die exact aangeven welke dag het vandaag is, de datum, hoe laat de zon opkwam, de schijngestalte van de maan. Je kan het zo gek niet bedenken, je kan het hier aflezen op elk moment dat je hier op bezoek komt. Toen wie het kleren in dat planetarium en toen? Hij heeft het gemaakt om de mensen inzicht in de werkelijkheid te geven. Dus de mensen zijn ook op bezoek gekomen. We hebben de gastenboeken vanaf de allereerste dag. En dan zie je ook gelijk dat op de allereerste dag al mensen komen kijken. En dat is nooit meer opgehouden. Hier komen al 235 jaar mensen kijken. Dat is echt smel, hè? Ja, dat geeft Iets. Kijk, en hier hebben we dan uiteindelijk het radenwerk dat het allemaal aandrijft. Het eerste wiel waar je tegenaan kijkt gaat rond in exact 1 jaar. Het tweede wiel is van de planeet Saturnus, dus die doet er 29 jaar over. Ja. En helemaal in het midden, niet heel goed zichtbaar, het kleinste wiel van Mercurius, wat rondgaat in 88 dagen. En dit wordt allemaal aangedreven vanuit een gedeelte van het radenwerk hier weer naast, waar de slingerklok hangt en ook de aandrijving van alle andere uurwerken die in het planetarium zitten. Dit is waar het publiek ik nog komen kan, hè? Het is wel krap, maar het kan wel. Ja, het publiek komt hier en vindt het ook geweldig om te zien natuurlijk. Maar er is nog 1 ruimte hierboven. Daar mag het publiek niet komen. Maar daar gaan wij nu wel kijken. Ga je mee? Yes, graag. Nou, hier gaan we dus echt naar de bovenzone, Miranda. Wees voorzichtig. Crash en het dot. Even kruip door, sluip door. Ja. Hier kijken we dus echt op het radenwerk van IJzega. Jeetje. Maar hier kun je heel mooi de constructie zien. We zien hier de oude balken van de verdieping. Daar heeft IJzega zeg maar in eerste instantie het radenwerk tegen aangemaakt, aan opgehangen. Dus we hebben hier een soort tussenruimte waar het hele radenwerk zich bevindt. Dit is dus echt waar het publiek net komen kan. Dat kun je alles bij intinken. Ja. Dus een stille skat. Dit is nou echt een stille skat. Na de introductie over de grootte van het heelal kunnen de bezoekers hier zelf aan de gang. Kijk, we hebben een klassieke opstelling in het oude planetarium. Dat moet ook zo blijven, want dat is een prachtige sfeer, een mooie collectie. Ja. Alleen hier laten we aan de hand van collectiestukken zien hoe het werkt. Dus niet alleen kijken, maar juist ook doen. Ik zelf dwang. Ook zelf doen, dat is zo belangrijk, hè? Hier kun je bijvoorbeeld zien hoe zons- en maansverduistering ontstaan, de schijngestalte van de maan, dag en nacht. Via touchscreens kun je zien hoe andere planeten eruit zien. Dus op een iets modernere manier eigenlijk, maar wel wat het planetarium vertellen wil. Klopt, ja. Oké. To the sky and just watch the stars. Let it clear your mind, let your thoughts fly. As I strum the guitar, music gets you high. Don't worry tonight, just enjoy the... Nou, hier worden we welkom geheten door IJzega zelf. En welkom in de nieuwe expositieruimte. Wat attent. Ja, we vonden dat IJzega dat eigenlijk persoonlijk moest doen. En bij dit welkom hoort een stille skat. En daar gaan we nu naartoe, maar daarvoor moeten we wel dit gebouw uit. Ga je mee? Ja, tuurlijk. Is het nou? Het valt mee. Nou, hier om de hoek, in wat tegenwoordig gebruikt wordt als Strausszaal, Ja, die ken ik wel. vinden we dan de stille skat. Een prachtig portret van hem geschilderd, 1 jaar voor zijn dood. Oké. Hij is overleden in 1828 en dit is gemaakt in 1827. Ja, prachtig. Het is IJzega ter voeten uit in zijn planetariumkamer. Tekeningen voor hem op tafel. Ik vind het ook zo mooi, want bezoekers zeggen wel eens... nou, dat zal wel een enorme nerd geweest zijn, die IJzega. Is er zelf teruggetrokken, geen sociaal figuur. Ja. Maar kijk die man in zijn ogen. Ja. En die heeft een vriendelijkheid Warmte, over zich ja. en een warmte. En dat moet ook wel, want anders ga je nooit het planetarium bouwen om de mensen rust te stellen. Omdat dit net in het planetarium hing je. Dat ligt misschien voor de hand. Toen ik directeur werd, had ik ook het idee van... nou, die moet snel verhuizen, dat portret. Maar als je naar de grootte van het portret kijkt... dan zie je dat het eigenlijk veel te groot is... om in de kleine ruimtes van het planetarium te hangen. En laten we ook wel zijn, dit portret is geschonken aan de stad Franeker. En dan hoort hij ook hier in het oude stadhuis. Dus hij hangt hier prachtig. Als je hem zien willen, dan moet je even trouwen. Dan moet je trouwen of gewoon even als bezoeker het oude stadhuis bekijken. De stille skat. Oren weken ben ik in het Natuurmuseum in Leeuwarden met beestachtige stille skatten. Dit programma waard mij mogelijk maken door het IJzega Planetarium en de museumvereniging.